Zie hier mijn custom café racer. Super fijne motor. Deze motor heeft enkel één nadeel. Zoals je misschien wel op eerdere filmpjes hebt kunnen zien. Het is onmogelijk om hierop bagage mee te nemen. Dus dan moet ik alles op mijn rug meenemen, wat gewoon verschrikkelijk kloten is. Dus mijn plan voor vandaag is om zelf hier een bagagerek van te maken. Om toch wat kampeerspullen, kookspullen etc. mee te kunnen nemen. Dus dat ga ik jullie laten zien. Oké, het makkelijke zit erop. De bevestigingspunten heb ik gemaakt. Nu komt de grote truc. Nu moeten we het aan elkaar gaan buigen hier. Eens kijken of ik dat voor elkaar krijg.
Dat is één kant. Ik moet nog wel wat stabieler maken, maar niet slecht. Ik heb nu precies hetzelfde gedaan aan de andere kant. Het eindresultaat. Stevig genoeg. Dit was ook de bedoeling. We kunnen hem hier nog vastmaken zo. Het is niet het allerstevigste rek wat er bestaat. Maar goed, het gaat er alleen om dat hij niet naar binnen valt hier. Want hij zit hier boven op het zadel toch vast. Oké.